Babbeltrucs en WhatsApp-fraude. Gevaar ligt op de loer, maar herken het maar eens. Hoe weet je nou of het echt iemand is van de wijkverpleging of dat het iemand is met slechte bedoelingen? Of iemand van de Delta of iemand met slechte bedoelingen? En verder in het nieuws vandaag. Er is een bunker gevonden onder Hotel Britannia. En Zeeland heeft er een wijnboer bij met grote ambities. Goedenavond. De scharenslip die aan de deur komt om je messen en scharen te slijpen. Dan weten we meteen dat we beducht moeten zijn op fraude. Maar als het via WhatsApp gebeurt of door iemand die zich voordoet als een thuiszorgmedewerker, dan gaat het toch nog vaak mis. Voor alle 55-plussers in Goes is er daarom een extra waarschuwingskaart gemaakt. De nieuwe schijf van 5. Mensen op een bepaalde leeftijd die hebben veel hulp nodig. Dus ze zijn gewend dat veel mensen binnenkomen. En hoe onderscheid je dan goed volk? Hoe weet je nou of het echt iemand is van de wijkverpleging of dat het iemand is met slechte bedoelingen? En hoe doe je dat? Het is misschien een beetje onnatuurlijk, maar eigenlijk moet je eerst checken wie er bij je binnenkomt voordat je die persoon daadwerkelijk binnenlaat. Doe even de deur dicht als je twijfelt en bel de organisatie waar die persoon van komt. Maar hoe gaat de schijf van 5 ouderen helpen? Als zoveel mogelijk mensen met elkaar in gesprek gaan over dit onderwerp en elkaar herinneren, hey, let op, laat niet zomaar iedereen binnen, reageer niet zomaar op elk appje, praat eerst met de mensen die geld vragen, praat met de organisatie voordat je iets toelaat, dan zijn we tevreden. Ik praat erover verder met verslaggever Mark van Dam. Mark, hoe vaak gaat dit mis? Ja, heel vaak, bijna dagelijks. Alleen al de afgelopen maand zijn er 80 aangiftes geweest van bankfraude via de telefoon. En er is becijferd in de maand juli is er 1,7 miljoen euro buitgemaakt door cybercriminelen in Zeeland en West-Brabant. Deze campagne gaat specifiek voor de leeftijdscategorie van 55+. Begrijp jij dat ze daarvoor hebben gekozen? Ja, zeker. Dat is heel logisch. Met name ouderen en dan met name kwetsbare ouderen zijn vaak het slachtoffer van dit soort criminaliteit. Zoals bijvoorbeeld het verhaal van de 79-jarige mevrouw Kemperman uit Goes. Die werd slachtoffer van een babbeltruc. Het was rond 1:30 en toen wordt er gebeld, dus dan doe ik open. Er komt een juffrouw naar boven of een mevrouw. En die zegt, ik ben van Alevo, ik kom eens kijken hoe het nou met je gaat. Mevrouw Kemperman had geen argwaan. Ze kreeg wel vaker zorg over de vloer. Ik had nooit gehoord dat je niet onaangekondigd mocht komen. En dat je ook altijd een uniform aan moet hebben. Maar ja, als je er een jas overheen doet, zie je het ook niet. Op de een of andere manier weet de vrouw tijdens haar bezoek van alles mee te nemen. Met het bezoek had ik niks in de gaten. Maar 's avonds wilde ik geld pakken uit de kast, omdat ik de volgende dag boodschappen zou doen. En toen was die portemonnee waar dat in zat, was weg. En dan ga je verder kijken, want dat is weg en dat is weg. Mijn sieradenkastje stond ook in die linnenkast. En dat was helemaal leeggehaald. De laadjes en de doosjes lagen er allemaal los naast. Nou, toen heb ik regelrecht de politie gebeld en die ben er 's avonds laat nog gekomen. Mevrouw Kemperman weet niet of de schijf van 5 haar gaat helpen, maar ze blijft zo goed mogelijk opletten. Dus ik doe open en dan zeg ik, ze moeten die hele gang boven doorlopen. Ik kan zien wat er aankomt. Als het me niet aan staat, doe ik de deur weer dicht. Tijdens werkzaamheden bij de bouw van het nieuwe Hotel Britannia op de boulevard in Vlissingen is een Duitse bunker uit de Tweede Wereldoorlog ontdekt. Niemand wist dat hij daar nog was. Hij had gesloopt moeten worden in 2010, maar hij is als het ware over het hoofd gezien. Het bijzondere aan deze bunker is wel dat er nog veel ijzerwaren in zitten, zoals de dubbele gepantserde deur en een andere gepantserde deur en ook een houtkachel en een gasfilterinstallatie. Dat vind je in die andere bunkers niet meer. Daar hebben de ijzerboeren na de oorlog weggehaald. De bunker is nu afgesloten en maandag gaat hij dan toch echt gesloopt worden. Voetballer Julius Bliek uit Burghaamstede, hier op archiefbeeld, vertrekt naar Malta. Vorig seizoen speelde hij bij FC Dordrecht, maar zijn contract werd niet verlengd. Na een periode bij het team VVCS voor profs zonder club kan hij nu dus aan de slag bij Sliema Wanderers FC. Bliek trainde vandaag al mee bij zijn nieuwe club.
Mijn oma en ik kwamen hier langs fietsen en toen kwamen we van de Kleppenhoeve hier. Dus we zagen allemaal activiteiten en laten we ook eens meedoen. Kinderen kennis laten maken met sport en cultuur. Dat is het doel van Cultuur at Kruifkoorts in Vlissingen en Middelburg. En we willen ze ook kennis laten maken met hoe leuk het is om met cultuuractiviteiten bezig te zijn. Zoals graffiti, fashion, we hebben dans, we hebben muziekschool. Allerlei activiteiten en die kunnen ze hier nu gratis en heel vrijblijvend en laagdrempelig aan meedoen. Je wordt er blij van. Ja, waarom word je er zo blij van? Omdat je gewoon je kan uiten op dit trommel en zo. Ik hou van kunst. Dan kan je echt je gevoelens daarin doen. De komende 3 weken vinden de activiteiten elke woensdagmiddag plaats op het Kruifkoord in Middelburg. Daarna verplaatsen de activiteiten zich naar Vlissingen. Waar een aantal jaar geleden nog appel- en perenbomen stonden, staan nu zo'n 17.000 kleine druivenranken. Ze maken deel uit van het wijndomein van de 29-jarige Bruno Suter, een van de jongste wijnboeren van Nederland. Plaats van handeling, Koudekerke. Het interessante hier is dat je voor de helft zitten we op zand en de andere helft zitten we op klei. En dat moet je maar even, dan hoef je niet eens te begrijpen hoe het werkt, maar als je een Pinot Gris op het zandige doet en een Pinot Gris op het kleiige, dan kun je al bedenken dat daar zit een verschil in de kwaliteit van die druif, of hoe die druif eruit komt te zien. En dat kan, als je wijn gaat maken, kun je daar interessante combinaties van maken. Dat is allemaal toekomstmuziek? Ja. Want voorlopig nog geen wijn. Nee, nu nog even niet, nee. En de eerste wijn verwachten september 2023. Je houdt er natuurlijk rekening mee in je plannen, dat je wat kunt overbruggen. Maar het is natuurlijk ook het idee dat je, laat zeggen, een dag of 2 dagen in de week elders bezig bent. En dat is in mijn geval bij een ander wijnbedrijf, maar ook in het buitenland, in Bordeaux. Dus ik doe nog projecten in Frankrijk. Daar hou ik toch een connectie met Frankrijk. En daarbij kan ik mezelf ook nog onderhouden. En zo kom ik die eerste 2, 3 jaar, 4 jaar, kom ik door. Wat wil jij graag als wijnboer in de toekomst gaan bereiken? Voor mij een groot doel is een rode wijn kunnen produceren van Zeeuwse boom. Dat zou helemaal nieuw zijn. En dat zou ik in Nederland, niet per se helemaal nieuw, maar het is moeilijk om rode wijn in Nederland te maken, omdat druiven moeilijk rijp worden. Dus dat is voor, laat zeggen, over 10 jaar pas. Want die jonge druiven die zijn alleen in het begin geschikt voor rosé en voor mousserende wijnen. Wil je ook de beste wijn gaan produceren van Nederland? Ja, dat vind ik arrogant. Dat kan ik niet. Dat zeg ik. Als ik een wijn kan maken waar die mooi is, die mensen graag drinken, graag kopen, dan vind ik dit alleen maar mooi. En daarmee heb ik ook positief invloed op de anderen. Net zoals zij dat op mij hebben als zij goede wijn produceren. Ik ben niet pretentieus genoeg om te zeggen dat ik de beste word. Wat betekent wijn voor jou? Nou ja, veel vanuit familie meegekregen. Dus grootouders woonden in Parijs. Dus gingen daar ook wel een paar keer in een jaar heen. En dan merk je bistro, eten, gezelligheid, wijn. Die dingen die gaan een beetje samen. Dat krijg je erin ingestampt, ingepeperd. En, dus dat betekent wijn voor mij wel. En volgens mij betekent wijn nu ook voor jou inkomen. Dat is misschien wel het belangrijkste. Ja, nee, zeker. Dat is evident. Ja, natuurlijk. Het idee dat ik hiervan kan rondkomen, dat is zeker waar. Ben je trots? Ik ben nu behoorlijk trots op wat we hebben bereikt al in een krap jaar. De bewolking overheerste vanmorgen met maar een paar kleine opklaringen. Gelukkig vanmiddag werd het allemaal veel zonniger en kwam het kwik boven de 20 graden uit. Morgen, dat wordt een zonnige nazomerdag met wat stapelwolken en een temperatuur tussen de 22 en de 24 graden. In het weekend nog ietsje warmer, maar dan is er wel weer een kleine kans op een regen- of onweersbui. Op onze site lees je nu over een van de best verkopende vertalingen van Nijntje. De 5 boekjes die zijn verschenen in het Zeeuws. Uitgeverij Bornmeer is nu op zoek naar een nieuwe schrijver, omdat de vaste vertaler, troubadour Engel Reinhout, vorig jaar is overleden. En dus is de heruitgave die deze week is verschenen voorlopig noodgedwongen de laatste. Dus spreek je Zeeuws en kan je leuk rijmen, meld je dan aan bij de uitgever. Voor nu wens ik u nog een hele fijne avond.